Eerst. Hey! Woek, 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 woek. High five! Kunnen ze ver komen? Moet je er weer? Oh ja. Ja, daar, hoa! Goed, we moeten volgens mij op het knopje... Hoe ging die nog een keer met je arm naar beneden? Nou, ik heb geduwd. Hoe kom je met je hand naar beneden? Ja, Scrollen. doet hij bij mij niet. Ik hoor je scrollen. Woe, woe. Hij doet het niet. Oh, wacht even. Oh ja, nee, natuurlijk niet. Ik was mijn handen bewegen. Derby, derby, derby. Derp. We moeten tegelijk doen of wat? Ja, oké, 3, 2, 1. Oh nee. Oh nee. Oh, ik wil hem misschien schieten. Hoog. Hup. Hoe doe ik dat ding eruit? Weet je dat? Wat? Hoe doe ik dat magazijn eruit? Weet ik niet. Ik ben er nog met een geweer geschoten. Nee. Moet eens doen, dat is leuk. Oh ja, sorry. Jawel. Wel? Oh ja. Ja. Hoe gaat dat ding open? Nu zie ik mezelf niet meer. Normaal is er ergens een... Wat is de trigger? Even iets proberen. Oh, volgens mij weet ik het. Ja, ik heb hem. Oeh. Je hebt aan de... Bij mij is het de linkerkant. Ja. Heb je zo'n clipje boven zo'n muntje. En dan moet je op klikken. Dan moet je met je vinger even aangaan. En dan zoals het goed is de... Ik zie echt geen fuck. Nou, hand, doe normaal. Hand, doe normaal. Hans, doe normaal. Hans? Worst. Peace, man. Naar achter. Ja! Oké, volgens mij zit ik echt met mijn elleboog tegen mijn oor aan. Ik ga nu met mijn arm door de tafel heen duwen. Dat kan ook. Oh. Kut. Nee, daar ging met het kogel. Grote zakken, man. Maar ik kan mijn vingers niet dichter bij elkaar houden. Hoe werkt dat dan? Oh. Wacht, knijp jij eens je vingers op elkaar? Oh, nu heb ik hem. Ik heb 1 kogel. Ik heb ook 1 kogel vast, maar nu nog erin krijgen. Yep. Datzelfde heb ik ook. Ik kan niet gewoon naar jou toe gooien dat jij dan au zegt. Au. Nee, ik heb nog niet gegooid. Oh, shit. Ja, is geladen. Oeh. Ik heb hem erin gewoon door een keihard erin te douwen. Dan gaat hij automatisch ook dicht. Oh nee, toch niet. Hij is... Nee! De kogel heb ik toch nog vast. Godverdomme! Godverdomme! Ik dacht dat ik hem had. Nou, ik moet de kogel loslaten. Nou, ik heb hem blijkbaar wel erin. Oké, hij is weer open. Nu langzaam naar beneden. Oh. Nee. Oké. Arm naar beneden. Hou vast. Hup. Nee. Oh. Oké, oh. Ik heb hem vast, maar vet achterlijk.
Ik had mijn kogel erin. Nee, serieus? Maar blijkbaar moest ik hem nog verder erin duwen. Dat is wat she said. Nee. Ja, ja. Ja, jong. Ja, jong. Oh, jong, kom. Verdomme. Bijna. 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 Nee. Nee. God, man, de huifkeel. Ik kon niet van mijn kogel. Godzakken, man. Heb je je hand goed liggen? Ja, hij is van tafel afgevallen. Nee. Heb ik hem vast? Nee, ik heb hem niet vast. Oh, hola. Nee. God, man, de huif. Hoe gaat het bij jou? Ja, kut. Oh, zullen we anderen doen? Of wil je blijven proberen? Ja, ik zie je gewoon struggelen. zie niks. Ja, ik zie jou ook struggelen. Oh, hoor. Mijn kogel, kom hier! Is niet van mij, is van mij die kogel. Nee, ik kom er niet mee. Oh, hoor. Kut wapen, wat op, fuck off. Je bent wel echt vol gespierd, jong. Niet ook, Ja. dat staat je supergoed. Dank je. Oh nee. Goed? Wat denk je? Nee. Oh. Hier. Om de pijn wat te verzachten. Dank je. Moet je vangen, jong. Hier. Zie je, hij zit er gewoon in. Shoot me. Shoot me. Hier heb je mijn hand, schiet daar maar op. Oh, wacht. Zo. Ik ben er klaar mee. Ik heb hem geladen. Ik ben er echt goed. Ik heb hem geladen. Geweldig. Doe maar wat anders. Kom hier. Oké, een nieuwe en 3, 2, 1. Daar is het toch. Hallo. Hallo. Ja, rustig. Wat moet je doen? Oh. Oh, muziek zelfs. Oh. We kunnen ook over benen weer. Oh ja. What the fuck? Eerst keiharde muziek. Wat? Maar hoe wissel je terug naar benen? Hoe wissel je terug naar benen? Wat? Wat is mijn speer aan het doen? Kom hier. Ik ben door je stuk. Hoe ga je terug? What the fuck? Hoe ga je terug naar benen? What's going on over here? Wat wil je Dat doen? zeg jou toch niet? Ja, weet ik niet, maar ik de speer. Ik kan niks zien, ik kan niet van... Ik kan er net niet bij, godverdamme! Heb je iets vast? Nee. Ik moet iets naar voren, maar hoe ga ik terug naar benen? Plaktoetsen inschakelen. Flikker op man, kut Windows.
Ik krijg die spier niet, die speer niet vast. Ik kan er niks. Ik kan alleen mijn kamer gaan wisselen. Ah! Haha! Oh, goed. Hey, oh, ik kan dan hier ook kijken. Ja, ik had mezelf al gepijnigd. En je had blijven... Oh, wacht. Oh, dan ben ik ook dood. What? Nou, dan liggen we samen. Romantisch. En nu? Herstart? Kan dat? Of hoe? Niet starten. Ja, doe maar. Oké. 3, 2, oké? Ja, dan ben ik er. 3, 2, 1. Kunnen we niet gewoon elkaar een bitch slap geven? Oh. Dat is mijn arm. Waar is mijn arm? Achter je. Voilà. Nee. We moeten een wapen. Oh nee. Wat? Wat gebeurt er met die speer boven mijn hoofd? Dat weet ik ook niet goed. Oh, niks dan. Ik ben mijn arm kwijt. Is nu mijn speel, lul. Jouw voet! Ik ben geraakt. Ik ga dood. Move! Nee, ik hou vast. Oeh, Waar is Kom de dan. speer naartoe? kom dan. Hallo. Ta ta da ta da ta ta da ta da. Ik ga onder je armen. Auw! Ik ben maar gewoon... Wat? What's going on? Oh. Kan ik het alles... Kan ik mezelf killen? Ja, ik heb geen hoofd. Je moet het andere uiteinde pakken. Uh-oh. Nee, oké. Je hebt mooie hakkenschoenen aan. Dank je. Goed stevig voor het paard. Hoe de fuck lig jij erbij? Moet je zien hoe erbij ligt? Ja, mijn hoofd gaat alle kanten op. Hoe de fuck lig jij?